luggage bins. Please take care when opening the luggage bins so that any hand luggage that may have shifted does not fall out. You may now switch on your telephone and other devices. On behalf of the crew, thank you for flying with us, and we hope to see you again soon. And we wish you a very nice weekend. En dames en heren, welkom in Amsterdam. En blijft u alstublieft nog even zitten. En zodra het bordje stoelje vast uit is, kunt u uw bagage pakken. Open de bagagebakken straks voorzichtig, zodat verschoven handbagage er niet uit kan vallen. Uw telefoon en andere apparaten mogen nu weer aan. En namens de gehele bemanning danken wij u hartelijk, heel graag tot ziens en we wensen u een heel fijn weekend. Cabin crew, deze Armflight.